€1. Ja, Euro foto. ja, een foto. €1. Ik wil in Gran Canaria, Tenerife, misschien een klein boerderij kopen en daar zetten zwembad en daar zwemmen. Ja, dat is mijn droom. Ik kan niet alleen voor niks staan. Dat moet reëel blijven. Als iets jij hebt, ga kopen, je betaalt. Maar je betaalt niet 10 cent. Soms mensen geven 5 cent en wil volwassen. En wil foto maken. Onmogelijk. €1, hè? €1 foto. Wordt u dan boos? Ja, maar dat werkt goed met mensen. Dan andere, als doe ik niet zo, mensen begrijpen dat niet. Euro foto. Beetje streng is goed voor mensen welke begrijpen niet. Je moet zeggen.